Kijk, op Den Haag was het zo, als er bij de hoofdingang aan de stationsweg een vreemde het terrein op kwam, dan wisten ze een halve minuut daarna, iedereen die dat moest weten, wist dan, er is iemand. Het is een wonder, het is een wonder dat mijn vader, ja, dat hij het leven, dat hij het gered heeft.
toen hebben ze die beroemde kraak van die bonkruiten gedaan bij Hortsma Drukkerij. En dat is dan via allerlei omwegen naar Zuidlaren gegaan. En toen hebben ze het nieuwe rasterwerk bedacht. En die bonkaarten, die hebben ze meteen ongeldig verklaard door een nieuw rasterwerk te maken. Dus zat er eigenlijk niks anders op dan dat het rasterwerk ook nog gestolen moest worden. Want dan moesten die bonkaarten ook weer onderdoor. En toen moesten die bonkaarten verspreid worden, hè? Ik heb hier gewerkt van 43 tot 47 op Dennenoord, maar in 43 moest de paviljoens ontruimd komen, of ja, ik denk 43. En toen kwamen we met de patiënten in de kerk. Ik heb hier dus met de patiënten in de kerk de kerkdiensten bijgewoond. Ik ging zondagsmorgens met de patiënten naar de kerk. En ik heb ook meegemaakt dat de kerk vol ledikanten stond en dat de patiënten hier ondergebracht waren. Wij sliepen, één dame ging ik juist kijken, het toilet zit er nog. Toen ben ik even naar de achterkant gegaan, het podium op. En toen dacht ik even kijken, en dan staan we hier in... Waar wij dan de huiskamer hadden van zo'n stuk of 10, 12 verpleegsters die patiënten verzorgden. En we hadden hier de huiskamer. We zaten hier eigenlijk af te wachten wanneer zou nog eens een keer de bevrijding komen. We hadden hier dan een klein huisorgeltje. Daar vermaakten we ons wat mee. En dan deze deur waarschijnlijk, maar die is dicht. Daar was een linnenkamer. Daar was een linnenkamer en daar waren bedden voor de verpleegsters. En daar moesten we slapen. En als we een nachtdienst hadden, dan moesten we gewoon overdag moesten daar slapen. Terwijl ze daar bezig waren in die linnenkamer. En hoeveel patiënten waren er in de kerk? Ik denk dat er wel zo'n 40, 50 patiënten in de kerk waren. Dat durf ik niet precies te zeggen. We moesten natuurlijk opletten dat ze niet de kerkdeuren uitliepen. Hè? Ja, en ze hadden allemaal wel een bed? Dat wel? Wel een bed, ja. Ze hadden wel een bed, maar er was verder weinig bewegingsvrijheid. Ze konden praktisch niet uit bed. Ze zaten nog eens naast bed, maar verder niets. En we gingen wel eens een keertje met ze wandelen, maar verder was er niet zoveel vertier. En u vertelde net iets dat u s'avonds wel eens door het donker... Tegenover stond een oud paviljoen, ik denk paviljoen 18, dat is nou afgebroken. En daar zaten patiënten uit Bloemendaal in, die waren al geëvacueerd naar ons toe, naar Zuidlaren toe. En daar moesten we als nachtdienst doen. We moesten ook wel eens werken. We waren hier op, toch met te veel verpleegsters, als je toch allemaal in één kerk bent. Dan moesten we daar in donker, s'avonds om 10 uur begon die nachtdienst, geloof 10 uur. Nou, dan moest je helemaal in donker en de stichting was al door 2/3 door Duitsers bezet, dus was vrij gevaarlijk. En dan ben ik hier echt wel eens tussen de boompjes verdwaald, van je mocht helemaal geen licht maken. We durfden trouwens ook de stichting niet zo heel best meer af van die lange oprijlaan die hier zit, naar de grote weg toe. Daar waren we ook altijd bang dat er Duitsers in de bosjes zaten. Ja. Ja. Dus we hebben eigenlijk verschrikkelijke dingen meegemaakt. Oorlog is sowieso al erg, maar als er dan ook nog patiënten zijn die er toch helemaal niets van begrijpen, dan is dat erg moeilijk. Ze kregen ook wat minder eten, ze dachten dat wij dat op aten. Het was soms wel eens erg moeilijk. Ja. De betere patiënten waren toen ook al naar de familie gegaan. Ja. Er was al een beetje ontruiming geweest. Ja. Gebeuren. Het kan niet de bedoeling zijn dat. Als er onrecht is, dan moet dat gebeuren. Hij vond dat het niet zo had mogen gebeuren dat er van de 110.000 Joden 100.000 werden weggevoerd. Dat vond hij eigenlijk voor ons Nederlandse volk beschamend. Want ik heb vader wel horen vertellen van mensen die met hem in het verzet zaten en die niet konden terugvertellen.
en die niet ouder zijn geworden dan 27, 28 jaar. Dat wij vooral in de jaren 43, 44 regelmatig bij andere mensen gingen logeren. En later begreep ik dat het was omdat het in ons eigen huis niet veilig genoeg was. Maar dat mijn vader zo tot over de oren in het verzet heeft gezeten, ja, dat is voor... Ik was een kind van 5, dat gaat aan je voorbij.